stuk of 20 busjes te staan en dan komen vanmiddag nog een paar bij. Dan ben je nog een paar die lezen op bed vanzelf. Dus, en dat dan meteen een soort ploegendienst? Nee, dat niet daar, maar iedereen hier gewoon wel komen en iedereen komt op zijn eigen tijd. Ja, iedereen gaat zijn eigen gang, iedereen had zijn eigen bus. Ja, de hartstikke vereniging die gaat al hier bussen verzamelen, maar iedereen komt hier gewoon in zijn eigen bus. Is het ongeveer alle keer dezelfde ploeg? Ongeveer wel, ja. Ongeveer 20, 24 maanden en dezelfde ploeg wel, ja. Dan zie je al die molly om erin en één dame die rent ertussen. Ja, klopt inderdaad. Hè. Die bent hier in dorp en die vindt het leuk om te zitten. Dus nou ja, die mag ik mee doen, dat vindt er dan niet neer. Dacht ze dat alweer lang? Volgens mij is die vleend hier al bij, ja. Dus dat is wel leuk. Steekt dat door? Zullen er aan meer vrouwen die komen? Meestal wel, ja. De vrouwen die hier binnen in het hak zitten, die komen meestal wel in het kanaal. Dus de sporen is gewoon tot op on. Even kanalen. Ja, wat is je nou mooi hoor? Ja, gewoon een gezelligheid met z'n allen hier, alles opbouwen van de voren al en de hele dag mooi zitten. Ja. Ja, en geen gewoon vuurwerk? Ja, Joen hebben we nog vuurwerk. Om jij alweer hebben we een vuurwerkshow, dat organiseren wij dan ook. Dus en dat van het hele dorp ook. En hoe zit het alweer lang in de organisatie hier? Ja, in principe wel. We gaan net een officiële organisatie, maar iedereen die het zin had om te helpen, die mij helpen. Nou, en ik doe dat al heel waarderen.